Gisteravond, net voordat we dit gingen opnemen, toen had ik echt nog zo bang, weet je, dat je ook een video's hebt gezien. Yo mensen! Toen zat ik zo te drukken en toen voelde ik zo... En toen drukken, het kwam allemaal pus en bloed en vocht in mijn bek. Welkom mensen, vandaag gaan we... Wat een vette special effect. Vandaag gaan we een Vandaag gaan we een boyband nummer opnemen. We hebben deze mooie mindmap. Dit is onze voorbereiding. Wij hadden het er net over. Maar even, dit moest je vroeger op school altijd doen. Maar niemand vond het toch interessant. En nu ook niet tief weg. Wat gaan we doen? We gaan achteraan zodat de pus dan uit Rob's met een blauw duimpje. De drukken zo de pus. De bed al scherp. Op het plekje waar de duim zit. Als je daarop drukt, komt zo'n pus. Die komt er nu omhoog vliegen. Pus. Zullen we zo'n filmpje erin plakken van zo'n puis die wordt uitgenomen? Nee. Dat vind ik fucking satisfying. Ik raad jullie nu even aan weg te kijken. Dan kijk ik rustig even door. Wat gaan we doen? We gaan een hutserig boyband nummer maken vandaag. Als je denkt dat alle cringe al gehad hebben met eenzaam, met kerstliedje en toen zuipend op een kruipen waar je echt je maag drie salto's van doet als je dat luistert, gaan we het nu nog erger maken. Een boyband nummer, dus een liedje over de... Liefde! Even uit zijn zak, daar is het stoeien met Roel. Geen idee waarom we dat deden. Dat doen boybands. Hoe stoeien op beeld? Ja, leuk nummer inderdaad. Ja, ja nee, dit is top dat je het even liet luisteren ook. Ja. Ik heb het echt koud! Hey mensen, welkom bij een gloednieuwe video. Vandaag gaan wij lekker een nummertje opnemen. Kom 50 euro als je saxofoon aan doet. Trouwens mensen. Dankjewel jongen. Dat is mijn portemonnee! Als jij maar geld gejaagd. Wat een lul! Dat is ook wel makkelijk verdienen, iets te makkelijk ja. Maar we hebben altijd saxofoon. Hij vond het heel makkelijk. We gaan lekker gezellig knuffelen. Naakt, op een kleedje, met beertje, berenvak. En dan gaan we even goed met z'n vijven weten wat wij als geheel willen uitstralen. Ik ga weg. Seks. Is dat het doel van het liedje? Nou, een boyband jongens, dat gaat toch om gewild worden door minderjarige hoeren. Vieze, vuile wijven. Wat heb jij nou met een banaan? Je zit in mijn wang. Doe even mee. Wij willen dus een boyband nummer maken. En daarvoor hebben we echt zo'n lekkere vieze gast geregeld. Zo'n vieze die echt veel wijven kan neuken. Daar is Milo. Oh, dat is Milo. Daar heilen toevallig. We hadden al dit ingescand en ingeladen. Ja, wat hebben jullie gehaald? Zelfscan, ja dit allemaal om te eten. Toen waren we dus een tasje van 25 cent vergeten te scannen. Toen moesten ze alles eruit. Dus ze alles opnieuw scannen. Zij komt ook en ze zegt van oké, ik moet even scannen. Nee, jong. Dus zij scannen één ding en van ga ik ook even tasje scannen? Ik denk van nee, denk ik. Maar wat is nou het verhaal? Want ik snap het niet helemaal. Ja, ik snap het zelf het verhaal wel, maar op beeld is het onduidelijk toch? Als het zo leuk is. Wij gingen we zelf scannen en toen hadden we dit allemaal ingepakt in die tas. En toen werden we gecontroleerd. Alleen het tasje hadden we niet gescand. Leuk. Oké, jongens, als we nu het idee globaal zouden moeten uitleggen hoe we dit aan gaan pakken. We laten Rutger alles doen. Nee, maar wat is het idee van de clip? Weet wij veel? Dat heb jij bedacht. Jullie hebben echt hoog in je energielevel dit. Wij zien met z'n vijven, wij zien daar een bloedmooie vrouw staan. Op slag verliefd. Maar dan moeten wij haar overtuigen van wie zij gaat kiezen. En wie gaat ze kiezen? Ja, dat weten wij. Waarschijnlijk, want dat doet de meeste. Saxofoon zijn we ook! Saxofoon! Saxofoon zijn we ook! Kan je ook een blokfluit? Heel goed man. Hey Jude, don't say goodbye! Bobby! Wat heb je op je wang? Hey Bobby! Bro, waarom hebben we nog geen naam voor dit ding? Bobby! Bobby, we noemen hem Bobby! Bobby de Bobby. Opeens was je daar. Op het bus. En ik heb verkond haar. Goed, challenge. 50 euro als je straks Milo het woord pijlstaart rog laat zeggen. Ja. Oké. Okay. Maar dan moet hij het zeggen. Oké. Telpaard toch. Ik word gestoken door een... Nelpaard. Wat wil jij? Nelpaard! Hoe zat zij nou precies? Telpaard toch. Ik word gestoken door een... Wat is eerst een telpaard? Telpaardrog. Telpaard toch. Ik word gestoken door een... Pijlstaartrog. Ja! 50 euro! Ik ga betalen voor je. Dankjewel jongen. Ze mag de rest ook hebben. Blijf van mijn fucking portemonnee af. Matt gaat het refrein voor het eerst inzingen. Nee, maar als je mij uit gaat lachen, dan knip ik eenzaam erin. Terwijl ik deze video niet eens edit, hè. Eenzaam, ik ben zo eenzaam. Ik moet nu al poepen van de spanning, hè. Ik ben staat... Nee, ik heb echt... Normaal gesproken is het zo'n dun glas, dan komt hij zo dun je keel in, maar ja. Dit is zo breed. Dus ik kan van alle kanten zo flunk, giet hij zo helemaal door. Oké, heel leuk. Ga lekker zingen, jongen. Ben ik klaar voor?
Nee. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Want als jij langs loopt, staat mijn hart stil. Zijn alle pijntjes heel... Ja, dat is heel kut, ja. Gaatje. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Man. Ik probeer hier een beetje positieve sfeer in te zetten. Nee, dat is goed. Dat is ook goed. Je ziet maar, nee, maar man, dat was echt goed. Maar man, dit was echt goed. Ja, maar dit was echt goed, hè? Ja, dit was echt goed. En die timing? Die was slecht. Ik ben gek op jou. Vanaf de man zit je vast in mijn hoofd. Nee, hey, lekker hoor. Klinkt goed, hè? Stel die saxo. Stel die maar. Stel die banaan is een saxofoon. Kun jij die banaan helemaal in je mond stoppen? 50 euro. Hij kan het, maar hij kan het sowieso. Hij kan het. Ik ga het Ernie doen op 4. Oh man! Ik zag je lopen, wilde een toekomst plannen. Stapte uit om achter je aan te rennen. Hey baby, luister. Oh, kut, die is slecht. Want zelfs als ik dan verlies met tennis, maakt het niet uit omdat mijn girl een tennis. Niks meer aan het doen. Nog één keertje. Ben je klaar voor, jongen? Als muzikale supertalent. Bobby. Bobby, ben je klaar voor? Bobby gaat vandaag inzingen. Bobby Jaanland. Ik zag je staan. Kan dat er niet even verwerken? Dit ding staat veel te hoog. Kan nog niet eens kakken. Kan niet een beetje zakken. Zo'n mooie kans weer kakken. Maar die gozer is geobsedeerd met poepen. Jongen, fucking, hij was born and ready, man. Ik weet niet of hij het schoenen staan, jongen. Ja, jongen, maakt niet uit, ik heb wel nieuws. I might be small, maar wacht is het, wat doe jij nou? Ik ga je showen, ben de man uit je dromen. Hey, zuiver, hè? Goed hoor, lekker. Zuiver. Met stapel op jouw rode haren. Je moet gewoon even doen waar je heel goed in bent. Een fel vestibus ho moet je nadoen. Dit is hem nog niet. Dit is hem nog niet. We hebben een professionele zanger hier. Kan hij de edit? Hoezo? Nee, ik ga dat niet doen. Hij is op zijn rap wel doen. Als het boyband genoeg is. Jij bent wel vrij boyband, toch? Wow, wow. Yeah. Als mijn erectie. We zijn wel exposed dat we het helemaal niet zelf waren. Wij zijn echt zo slecht. Dat is ongelooflijk. Yeah. Dit is echt zo slecht. Dit was weer over op Instagram. Boyband. Ik zit hier gewoon. Boyband. Hij zat met de pijp. Die heeft de grootste. Oh. Ik moet altijd een stap naar achter doen om door te spoelen. Want anders dan het allemaal water zo op mijn eikel. Ik kom er pas van. Hey man. Ja? I might be small. Als je op ding staat, hè? Ja? En jij haalt een pikker uit. Valt dan je bal ook in het water. We hebben goed nieuws, Lenny. Het goede nieuws. Het is af, nummer. Het is af en het is rond, soort van. Het heeft een begin en een einde. Is het een boyband nummer? Nee. Nee, hè? Nee, is het is geen boyband nummer. Ja, het is een goed nummer. Nee, kijk, het heeft wel een charme voor 12-jarige na. Maar. Gast. Het heeft wel een charme voor 12-jarige meisjes die net weten wat verliefdheid is. Zo'n beetje, zeg maar, Koens type. Ik denk dat Koens doelgroep dit heel leuk vindt. Ja. We zien jullie weer als we bij de Eclipse Shoot zijn. Oh man, is dit enge oudje, is dat voor jou? Dat weet ik niet hoor. Waarom heb je hem niet al aan? Ik heb toch geen clown? En nu niet je buik inhouden. Jij hebt de dresscode verzonnen, hè? Dit moest voor jou, hè? Ja, Sissy ook. Maar ik zei, doe een normale maat en niet de kleine. Hij is niet te klein. Hij is... slim fit. Wij gaan lekker naar Zandvoort! Vind je het uiterlijk mooi? Nou, niet echt, maar ja, boeien. Wil je niet zoenen? Met? Nee. Nee, gadverdamme, ik ben geen homo. Hey, wat een hokkie. Ik heb een nacht gehad, jongen. Ik heb een mooi niet benauwd. Nah, dit is niet normaal. Heb je lopen... Natuurlijk. Maar moet je dit horen? Dit. Oh. Er was heel weinig licht, want alleen dat licht deed het nog. Supergezellig licht. En Disco ook. Ik zag je lopen, wilde een toekomst plannen. Eigenlijk moet je een shot hebben vanuit de auto dat je voorbij rijdt bij die chick en dat je soort van zo haar volgt, een beetje. Alsof je haar ziet lopen. Alsof je haar gaat verkrachten. Ja. Ik ben stapelgek op jou. All day one zit je vast in mijn hoofd. Gay? Best wel. Dit is niet normaal. Wat is dit voor gezeik? We're doing some great shot. Het gaat eigenlijk best wel goed. Het gaat goed! Hey. Ben je gehecht aan de lak van je auto, of niet? Ja, best wel eigenlijk. Het zit erop. We hebben weinig kunnen vloggen omdat het niet te veel meer is anders. Misschien allemaal leuk één woord zeggen om te omschrijven wat er net allemaal conclusie. Kut. Kutje. Natte spleet. Geil. We zijn klaar en het was koud. Het volgende shot is dat we gaan reageren op onze clip.
Grote vriend. Hij is af. Hij is af. Hij is af. Hij is af. Hij is leuk geworden. Is hij leuk geworden? Hij is leuk geworden. Jullie hebben waarschijnlijk al gezien, mag ik hopen, als je niet gezien hebt, hoe we hebben naar de hele vlog gekeken zonder het nummer te zien. Vind ik een beetje raar, maar goed. Dat lijkt me ook raar, ja. Stapel gek op jou. Je ziet nu al dat het tering hard waaide, ja. En denk je, waarom nemen jullie dit op dan in de winter? Koen zei, in januari ga je goed op Spotify, want dan luisteren weinig mensen muziek. Ja, maar dat ik niet verwacht dat we zo'n nummer zouden maken. Meneer die daar staat te windsurfen, herkent u zichzelf? Was je op 1 januari aan het aan het vliegen in de zee met een wetsuit? En met een board. Ja, laat dan even weten. Ik zag je lopen, wilde een toekomst plannen, stapte uit om achter je aan te rennen. Dit is de eerste keer dat je haar ziet in beeld. Dus mensen denken dan ook van, hoe hebben ze ooit een chick kunnen regelen? Hoe kan dat? En zo naar Bente, dankjewel. Zo naar Bente, ja. Volg haar op Instagram. Ja. En plezier gegaan. Mijn hart ging sneller kloppen, ik voel een connectie. Ik voel een connectie, hè? Ja, we dachten een verhaal over, waarom niet? Het eerst van, mijn hart ging sneller kloppen, net als mijn erectie. Dat was het eerste, maar we dachten, dat is echt niet kindvriendelijk. Kleine kinderen mogen daar misschien luisteren van hun ouders, omdat dat is de enige doelgroep die we op dit filmpje hebben. Dus we moeten andere doelgroep aanspreken, mensen. Nee, we niet veel eenmalig, meer geld. Eenmalig. Voor de mensen die dat, ik weet nog niet wat de reacties gaan zijn. Wij kijken dit voordat hij online komt. Ja. Die ons nu echt, oh, ze gaan naar de commerciële pad op of zo. Nee, consex, consex. Wij blijven dat vooral gewoon heel veel zeggen. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Die rol doet als enige dat jou met links, omdat hij links is. Gek op jou. Helemaal uitzinken. En heeft hij dat waarschijnlijk elke keer gedaan. Ik ben stapelgek. Jou, vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Wat kan je zingen? Wat kan die Mattie zingen? En wat kan die Russo, dat mooie auto? Nee, nee, wat kan jij zingen, okay. Joh? Vorige versie laten horen? Zullen we hem laten horen? I might be small, maar mijn hart is het grootste. Ik ga je showen, ben de man uit je dromen. Maar ik vind het een heel raar zonde, want Rob is soort van aan het rappen, maar hij zingt. Maar dit is een rap, hij doet een clip van een rap. Nou gewoon, joh. Daar reed je langs, baby. Ik was gelijk in love. Mooie klok, mooie auto en een mooie lach. Voor de mensen die het niet doorhebben, ik zing mijn hele compleet over mezelf. Een stapel op je rode haren. Daar komt ie, de bridge. Ja. Maak je keuze, ik kan zo niet leven. Ik wil alleen de liefde van jou hebben gekregen. Dit is zo goed plot, hè. Ik ben stapelgek op jou. Vanaf day one zit je vast in mijn hoofd. Hey. Fucking mooi! Want als jij langs loopt, staat mijn hart stil. Zijn alle pijntjes heel even verdoofd. Sowieso ook shout naar Roy, man, dat hij dit, ja. Dat hij dit wil doen. Hij kwam ook met die R8 heen en weer rijden. Nou, dat is 5000 euro afschrijving en 20.000 liter benzine. Ik ben stapelgek op jou. Mijn vriendin vond het een geil shot. Ik ook, hoor. Laten we even teruggaan naar Koen op de achtergrond, die hier totaal geen zin meer in heeft. Gek op jou vanaf day one. En wij hier zo hard. Het was zo. En er kwamen ook nog twee kinderen, die kwamen hier op een foto vragen. Terwijl wij dit aan het doen zijn, hè. Ik dacht van, ze gaat gewoon nu vragen. Ik dacht, wat gebeurt hier, man? Dat smikkel op je van Roy. Nou is het leuk dat hij over 5 minuten in première gaat. 5 minutes later. 5, 4, 3, 2, 1. 12.000 kijkers, Koen. Dat is in ieder geval binnen. Dat is prima. Sta je ziet in de weg. Ik ben zo in de reactie. Ja. Roy! Mensen vinden het fucking mooi. Mensen vinden het zo mooi. Mensen vinden het wel mooi, ja. Streamen vooral dood als je van lekker soppen houdt. Tot volgende video.